Protestgroepen zien de centrale as broeken de Flaters als menuutje en twijfelen onder kundigheid van de provinciale oerhiet. Maar u is net ambities kan je dat wij in een provincie wonen dit eigenlijk zo knullig met de dingen omgeeft. Wat we dat en dan denk ik van zulke grote projecten als deze. Kunnen ze die wel aan, ze daar wel op taren, dat zie ik van die fouten uit. De provincie blootliek wel eens uitzoeken van de onlis van de dubbelbaansdiek tussen Dokkum en Nijengeer. Het project kostte 300 miljoen euro. Dat kan goedkoper en volle natuurvriendelijker, zei Better As. De groepering van 4 oud-steerteleden zocht nou weer een lichtpuntje. Wij hopen dat ze nou van de pauze die keer terug in elk geval hartstikke neder is en de maatschappelijke commotie en onrust die dat we houdt, dat men er gebruik van maakt, dat het verstand voorop komt en dat men zegt, laten we er nou eens even goed naar zien, maar dat nou samen met die wij en wat hebben we er eigenlijk aan? Het besluit weer omdraaien, dat zal net gebeuren. Dat wordt duidelijk uit het standpunt dat de coalitiepartijen CDA en PvdA in de steden innemen. Wel had ze grote kritiek op de handelswijze van de provincie. Het is heel jammer dat dit bad is. Wat de Partij van de Arbeid betreft had ik altijd eerst insteek best om onmiddellijk maar naar uit te komen. Als dat net lukt, pas op het laatste moment dat een eigen moet gaan. Ja, en als je dat dan doet, dan moet het natuurlijk wel zwartvaardig gebeuren. Dus dit mag gewoon net gebeuren. Bij 350 percelen die de provincie onteigenen woer, binnen Flaters maken. Zo kregen de groeneigeners te min tijd om oer het aanbod na te tinken. Die procedures moeten weer op een ei en dat zal gevolgen hebben. Maar het zal zeker weer een aantal weekend zeker maanden vertraging opleveren, helaas. Nou, binnen specialisten die het wat bellen hebben, die zeggen van man, misschien wel een uur of nog langer. Ja, dat is moeilijk om daar uitspraken over te doen. Dus wat dat betreft wil ik eerst graag de reactie van het college afwachten. Van uw experts hier in het huis, wat ze ervan vinden. Maar dat het consequenties had, is voor ons onduidelijk.